50 jaar televisie, zeg je, ja. Dat zijn schone herinneringen, hè. Ja, maar een hoogtepunt. Ik vind persoonlijk de dingen, de landing op Normandië op D-Day, dat vind ik eigenlijk wel heel schoon. Dat al die jonge soldaten die dan op een gegeven ogenblik allemaal op het strand aankwamen, volledig kletsnat. Ja, dat vond ik eigenlijk. Ik heb daar nog voor opgetreden, over Hama B. En ik zong dan altijd van welkom, bienvenue, welkom. Ja, misschien dat je daar een televisiefragmentje van kunt laten zien. Daar zijn helaas geen beelden van, Esther. Dat is meer dan 50 jaar geleden. Ah, ja, 50 jaar geleden. Dat is 50 jaar. Alle waren de eren van de camera, die waren nog niet geboren, hè. Die zaten nog in de Savoy, hè. Mag ik opnieuw doen? 50 jaar televisie, ja, dat zijn schone herinneringen, hè. Maar ja, waar vinden dan u nog de dag van vandaag zo'n televisie die dat 50 jaar meegaat, hè? Dat is waar, hè. Ze maken dat tegenwoordig niet meer, hè. Ja. Maar is het dan niet wat de eren bedoelen? Ah, maar dan kunnen we het misschien nog een keer op een neef doen, hè. Ja. Je moet gaan zitten, Esther. Ja, je moet mij een klein beetje pardonneren, maar ik ben juist naar de koer geweest. Ik kreeg mijn geen niet toegeknoopt. Oh, moesten de Ieren geen papieren hebben? Kijk, de carrière, pak maar weg, hè. Anders zet ik dat allemaal al hier op, hè. Goed. 50 jaar televisie. 50 jaar televisie. Ik was toen nog een jong meisje. En ik herinner mij nog, ik had een heel schoon stem. En ik zong een liedje op de radio van dingen van... O lieve vrouw, het oren. En er was een producer van een televisie en die had dat gehoord. En die is naar de radio gekomen en die heeft gevraagd... Wie is die zanger? Stel u dan een keer voor, die dacht dat ik een zanger was. Eigenlijk erin. Een klein beetje tussen, ik zal het nu hier als een droogkuit doen, dat is geen probleem. Nu, ik ben eigenlijk heel blij dat je mij dus gevraagd hebt om een keer terug te blikken op 50 jaar televisie. Wat wil je juist weten? Pas op, ik ben juist bezig om aan een comeback, hè. Allee, ja, ik ben eigenlijk al heel lang bezig, hè. We hebben daar een zeer mooi fragment van. Je hebt toch toevallig geen fragmentje van zo, van vroeger zo. Televisie, zeg je. Ah, wel, dat komt goed uit, want ik ben juist bezig om met een compact hier aan het atomium. O, lieve vrouw. Is deze die televisie? Ah, dat komt goed uit, want ik ben juist bezig om met een compact. Weet je wat, ik ga een liedje zingen. O, lieve vrouw, het ja, dat zijn allemaal schone leerlingen, hè. Pas op, ik ben nog geïnterviewd geweest voor de Engelse televisie, hè. Ja. Oh, British television, you said. Well, that comes very good out. Because I'm just working on my comeback. Oh, holy Mary. Ja, dat is gewoon, hè. Esther, ondanks het feit dat de muziek in al die jaren zo hard veranderd is, ben jij toch trouw gebleven altijd aan je eigen stijl? Ik ben weinig veranderd, hè. En pas op, ik heb overal opgetreden. Ik heb toevallig geen beelden van dingen van Jas Bilzen. Ik heb daar opgetreden in 1968 met Smokey Robinson en de Bob Dylans. Heb je daar beelden van, serieus? Zeg, mannen, heb ik eigenlijk al verteld dat
dat ik volop bezig ben om aan een kombak. Ja. Zeg, hier, ik heb er ondertussen een fotoalbum bijgehaald met foto's van mijn carrière. Kijk, hier een foto met de Beatles. Hey. Nou, dat waren brave jongens. Hè. Ik was zo juist bezig met mijn comeback. Hey, Paul, George en Ringo en dingen en John. Hey, ja. Ik vind het al heel spijtig dat ik nooit met hen een duet heb kunnen opnemen. Dat is spijtig. Hey. Je kunt niet alles hebben, hè? Ja, waar zal het zitten, hè? Ja, en hier een foto van dingen van mij met een meneer in een kostuum. De Amerikaanse president Richard Nixon. Is dat dicht dat ik dat geweten? En hier, die foto is genomen in China. En Mao Zedong. Hoe zeg je? En hier, dat is een foto getrokken op de maan met de jonge dingen Neil Armstrong. Fly me to the moon and let me sing among the stars. Ja, ja, dat is allemaal lang geleden, dat is allemaal voorbij. Waar was ik nu weer gebleven? 50 jaar televisie. 50 jaar televisie, ja. Ik herinner mij nog heel goed de allereerste tv-uitzending. Dat was dingen, een heel schoon programma. De uitzending van FC de Kampioenen. Ja, stijl FC de Kampioenen werd 50 jaar geleden niet uitgezonden. Is dat waar? Oh ja, dan ga ik me waarschijnlijk een trompeer hebben zien. Kunnen we het nog een keer opnieuw doen dan? Met mijn taart, hè. La Estarella, kun je dan misschien alstublieft iets vertellen over 50 jaar televisie? Alstublieft. 50 jaar televisie, maar eerlijk, ik kijk ik nooit naar de televisie. Ah, ik heb er nooit een gehad. Televisie, dat is meer iets voor de jonge generatie. Luc Philips, Anne Petersen, Senner of Vaar, de jeugd, zal ik maar zeggen. Ik ben meer een artiest van de radio. Vandaar.